De titel van mijn column is Pastoor. Vorige week sprak ik over de intentie van de gemeente Nijmegen om de oude grandeur van het Valkhofpark te laten herleven. Door ambtenaren was al voorzichtig nagedacht over de herbouw van de gesloopte Herensociëteit Burgerlust. Maar er zijn meer oude grandeurzaken die het waard zijn om terug te laten keren. En dan doel ik niet op het kanon dat afgelopen week op het grasveld bij de Belvedere is herplaatst na een noodzakelijke renovatie. Dat stond er pas sinds 1947. Een kanon moet toch minstens uit de tijd van Napoleon stammen om gekwalificeerd te worden als oude grandeur. Ik bedoel het initiatief van een positief meedenkende Nijmegenaar om de in 1978 gesloopte klassieke muziekkoepel terug te zetten. Die kan volgens hem prima dienst doen voor kleinschalige muziek- en theateruitvoeringen. Een trouwe volger van mijn columns mailde mij dat een al langer bestaand initiatief voor een muziekkoppel in zijn dorp Sint-Tunis inmiddels op veel steun kan rekenen. Gemeente en pastoor zijn om. We zijn nu bezig met de financiering. Deze zin getuigt van een ongekende schoonheid. Ik durf er veel om te verwedden dat er in Nijmegen geen pastoor te vinden is die omgepraat moet worden om de herbouw van een muziekkoepel in het Valkhofpark mogelijk te maken. Een pastoor die denkt te kunnen bepalen wat de gemeente doet, kan in Nijmegen als herleven van oud grandeur beschouwd worden. Want ze zijn er geweest. Ik ken er nog wel eentje. Als gemeentelijk projectleider was ik in 1993 betrokken bij de verhuizing van de dames van de gekraakte vrouwenschool aan de Gerard Nootstraat naar hun nieuwe onderkomen in een schoolgebouw aan de Dominicanenstraat. De tuin van de nieuwe vrouwenschool grensde aan de tuin van de kerk aan de Bergendalseweg. Toen de ramen van de kerk geschilderd moesten worden, kreeg ik een telefoontje van de voorzitter van het kerkbestuur. Of de gemeente er bezwaar tegen had dat de schilders hun ladders in de tuin van de vrouwenschool plaatsten, zodat ze er beter bij konden. Ik antwoordde dat de pastoor dat aan zijn buurvrouwen moest vragen. Die gingen erover, niet de gemeente. De pastoor wilde dat niet. De dames waren lesbisch. De pastoor maakte met mij een afspraak om erover te praten. Precies op het afgesproken tijdstip belde ik bij de pastorie aan. De pastoorsmeid deed open. Of ik een half uurtje in de spreekkamer wilde wachten. De pastoor deed zijn middagdutje en ze mocht hem niet wakker maken. Dat wilde ik niet. Ik was op tijd, afspraak was afspraak en ik ben terug naar kantoor gefietst. Een uur later kreeg ik een boze voorzitter van het kerkbestuur aan de lijn die me verzekerde dat hij een klacht over mij zou indienen. Nooit meer iets van gehoord. En waar die ladders hebben gestaan? Geen idee. Wendy Grutters van de Nijmeegse fractie was in de raad positief gestemd over het initiatief van herplaatsing van de muziekkoepel in het Valkhofpark. Wendy regelt het wel zonder pastoor.